Motoriek van Zeeuwse kinderen slechter dan in de rest van het land. Het is dinsdag 3 maart. Dit is Zeeland Nu. Onderzoek op 30 Zeeuwse scholen. Patiënten getest, maar geen besmettingen. En alvast wennen aan lagere snelheid. Dag dames en heren. De motoriek van Zeeuwse schoolkinderen geeft reden tot zorgen. Dat blijkt uit een test op zo'n 30 basisscholen. Maar liefst 1 op de 3 Zeeuwse kinderen beweegt slechter dan verwacht mag worden. Dan stoppen we bij de pionnen. Om erachter te komen hoe Zeeuwse kinderen er qua beweging aan toe zijn, wordt sinds enige tijd onder leiding van koepelorganisatie Sport Zeeland de zogenaamde MQ-scan op basisscholen uitgevoerd. Hier op het Kroonjuweel in Oost-Soeburg wordt de motoriek van de leerlingen van basisschool Het Kompas getest. Nou, we laten de kinderen een parcours lopen. Dan meten we de tijd, hoe sneller eigenlijk, hoe beter. Maar ze moeten het parcours wel technisch goed lopen. Maar ook worden de leerlingen gemeten en gewogen en beantwoorden ze vragen over hun leefstijl. Zit een kind op een sportvereniging? Hoe vaak traint zo'n kind nou bijvoorbeeld? Heeft een kind bijvoorbeeld een zwemdiploma? Vragen over ontbijt, eet je groente, fruit, dat soort vragen. Dat vinden wij heel belangrijk om in beeld te brengen. Al eerder werden onder andere op Schouwen-Duiveland, Capelle en Veren scans afgenomen. De resultaten lieten een behoorlijke afwijking zien ten opzichte van de landelijke cijfers, als het gaat om kinderen die ondergemiddelde motoriek vertonen. Veren heeft tot nu toe de minste kinderen met ondergemiddelde motoriek, Schouwen de meeste. Onderwijzer Martijn Blommaert van Het Kompas kan niet precies inschatten wat hier uit de test komt, maar is redelijk positief gestemd. Ik heb in mijn groep wel veel sportieve kinderen, maar ik zie ook wel kinderen die toch iets minder vaak sporten of minder vaak buiten spelen. En ik denk dat mijn groep wel een afspiegeling is van hoe het er landelijk in Nederland uitziet qua beweeggedrag. Hoewel het totale resultaat dus nog moet komen, waren de tussentijdse gegevens Sport Zeeland al wel zorgen. Ja, in de studio Patrick Vader van Sport Zeeland, van dat onderzoek. Bent u geschrokken van wat u tot nu toe ziet? Ja, absoluut. Het zijn cijfers die we natuurlijk niet wensen in Zeeland. Als we onder het landelijk gemiddelde scoren is dat natuurlijk sowieso niet fijn. Maar elk kind verdient om individueel goed op te groeien en daarbij een goede motoriek te hebben. Ja, je zou zeggen, Zeeland, veel ruimte, lekker buiten spelen, maar we doen het juist slechter dan in de rest van het land. Hoe kan dat nou? Ja, een van de oorzaken zou kunnen zijn dat we heel weinig vakdocenten in het onderwijs hebben. Zeeland heeft 190 scholen om en nabij en we hebben volgens mij 9 FTE-vakdocenten. Dus veel kleine scholen die geen geld hebben voor een aparte sportleraar. Dat is ook een reden. En wat we ook zien is dat kinderen dus te weinig buiten spelen. We zien ook dat schoolpleinen veel betonnen speelplekken zijn en die moeten uitgedaagd worden om te bewegen voor kinderen. Dus groene, dynamische schoolpleinen zou ook een oplossing kunnen zijn voor de kinderen. Dit onderzoek staat eigenlijk aan het begin. U gaat nog verder. Maar ja, behalve dan bijvoorbeeld de schoolpleinen die u noemde, wat zijn er nog meer oplossingen? Heeft u dat al een beetje in zicht? Nou, wat we ook heel graag willen is dat er een vervolgaanbod voor de kinderen komt die motorisch achterlopen. Daar zijn extra lessen wenselijk voor. Dat betekent dat ze van de bewegingsangst worden afgenomen. En een tweede aspect wat we hebben is met kinderfysiotherapeuten. Als ze echt iets hebben aan een bewegingsapparaat, moeten we daar ook iets aan doen. En een aantal kinderfysiopraktijken heeft gezegd daar graag aan mee te willen werken. Maar goed, er is ook weer extra geld voor nodig, dus investeringen. Ja, soms. Want het zit ook al in de zorglijn die we natuurlijk met het onderwijs al kennen, met de GGD. Vandaar ook blij zijn dat die partner is aangeschoven. Dus we kunnen dat gewoon met elkaar oplossen. Patrick Vader, dank u wel. Ziekenhuizen in Zeeland hebben de afgelopen dagen tientallen patiënten gecontroleerd op het coronavirus, maar geen van hen blijkt besmet. Richtlijnen schrijven voor dat mensen met koorts en luchtwegklachten getest moeten worden. En daarom heeft het ADRZ 29 patiënten uit voorzorg getest. Zorgzaam heeft 10 mensen met klachten gecontroleerd. Daarnaast hebben de ziekenhuizen maatregelen genomen om de kans op besmetting zo klein mogelijk te maken. Zo zul je de komende tijd geen hand krijgen van medewerkers van het ziekenhuis. En mensen die griepachtige klachten hebben, wordt gevraagd niet naar het ziekenhuis te komen. Dit zijn de eerste afgravingen in de Hedwiegepolder. De polder moet in zijn geheel worden afgegraven voor natuurcompensatie. En dat is omstreden in Zeeland, omdat goede landbouwgrond, zeggen tegenstanders, onder water wordt gezet. De eerste afgravingen komen trouwens maar moeilijk op gang. Door de vele regen van de afgelopen tijd is de grond op sommige plaatsen te nat voor graafmachines. Zeeuwse gemeenten kunnen fluiten naar de 45 miljoen euro die ze hebben gevraagd aan minister Hugo de Jonge van Volksgezondheid. Dat staat in een brief van de minister aan de 13 Zeeuwse gemeenten. Zeeland stuurde vorig jaar een brandbrief aan de Jonge omdat ze die 45 miljoen euro tekort komen op jeugdzorg.
nadat ze die zorg een paar jaar geleden moest overnemen van het Rijk. Minister De Jonge geeft nog geen extra geld. Hij wil eerst onderzoeken afwachten. Want het probleem speelt ook bij andere gemeenten in Nederland. Een 45-jarige man in het asielzoekerscentrum in Middelburg heeft bij een vechtpartij met een medebewoner steekwonden opgelopen. Die medebewoner, een 24-jarige man, is aangehouden en zit vast op verdenking van zware mishandeling. De twee mannen kregen gisteravond ruzie, waarna er een vechtpartij volgde waarbij is gestoken. Het slachtoffer is medisch behandeld en heeft aangifte gedaan. Michel Leonhard uit Axel is de rest van het seizoen trainer van voetbalclub Goes. Leonhard is bij de Bijvelandse club de opvolger van Daan Eikenhout, die niet over het vereiste diploma beschikte. Leonhard heeft die diploma wel en neemt de taken van Eikenhout vanaf maandag over. Met de aanstelling van Leonhard is het trainersprobleem van Goes opgelost. De straf van 2 punten in mindering en een geldboete die de club boven het hoofd hing, omdat ze geen gediplomeerde trainer had, is nu omgezet in een voorwaardelijke straf. Gevangenis Torentijd in Middelburg viert dit jaar haar 25-jarig bestaan. Het medewerkers Kees Human en Jeannette Kruid die waren er vanaf het prille begin in 1995 bij. En laten zich nog dagelijks vrijwillig opsluiten in de Middelburgse gevangenis. Ik werk als case manager op de afdeling detentie en reïntegratie. En wij proberen samen met de gedetineerden te voorkomen dat ze weer recidiveren. Dat lukt soms en dat lukt soms ook niet. Ik ben groepswerker. En groepswerker, dat waren vroeger de mensen die op de zeer beperkt beveiligde inrichtingen werkten. En die eigenlijk mensen met een lange detentie terugbrachten in de maatschappij. Ze kennen het gevangeniswezen door en door. Kees is goed voor 40 jaar ervaring tussen 4 muren. En Jeannette werkt inmiddels 26 jaar met gedetineerden. In al die jaren zagen ze veel veranderen. Vroeger gingen de dingen veel makkelijker, maar nu moet je zoveel meer handelingen doen voordat iemand sowieso naar buiten gaat voor een verlofmoment. Nou, en dat is op zich ook wel goed, want we willen toch ook wel dat verloven goed verlopen. En verder is het computergebruik natuurlijk enorm toegenomen. Dat was gewoon 25, 30 jaar geleden waren er geen computers, dus dan ging alles nog met een schriftje en met een pen. En niet alleen het werk is veranderd, ook de gevangenen zijn anders. Er zijn veel meer gedetineerden die heel veel schade hebben van hun middelengebruik. En je hebt tegenwoordig ook weer middelen zoals GHB. En ook de schade die blowen met zich meebrengt, dat is ook veel meer als dat mensen denken. Wat we hier wel meer zien is een psychiatrische problematiek. Mensen met toch een verstandelijk wat lager niveau. Ja, dat levert ook wel meer complexiteit op binnen je werken. Ondanks dat het werk soms zwaar is de voldoening nog veel groter. Ik werd onlangs gebeld door een jongen, die had bij ons in de open inrichting gezeten. Daar had ik wat gesprekken mee gehad. Het was een jonge jongen, die had 5 jaar van zijn leven zitten verbloven. En die bedankte me voor de gesprekken. En dat hij is gaan werken bij een spuiterij. En ja, dat is dan wel leuk als je dat hoort, dat je dan middels zo'n gesprek toch het verschil kan maken. Dat iemand dan toch niet gaat blowen, maar dat hij weer zijn studie oppakt. Kees en Jeannette zitten al langer in Torentijd dan menig gedetineerden. Nog eens 25 jaar gaan ze dan ook niet halen. Dus ik ga dan met plezier naar mijn werk toe. Maar de tijd dat we afscheid gaan nemen, die komt er wel aan. Ja. Het is wel heel leuk en ik heb het heel erg naar mijn zin. En ik denk er absoluut niet over stoppen. Maar 25 jaar, nou, dat wil ik mezelf en hier ook niet aan doen. De voorbereidingen zijn in volle gang, want over iets minder dan 2 weken mag er op de snelweg overdag nog maar 100 km per uur worden gereden. Een maatregel van het kabinet om de stikstofuitstoot te verminderen. Voor veel mensen zal het even wennen zijn en de enige manier om mensen aan die nieuwe snelheid te houden is dan ook handhaven, zegt een verkeersdeskundige. Het kan veiliger worden, mits er dan toch wel als een voorwaarde een stukje handhaving komt. Dat is echt noodzakelijk, denkt u? Ja, handhaven is absoluut een must, want we zijn na verloop van tijd toch weer gewend aan dingen die niet gehandhaafd worden en dan vallen we weer in ons oude patroon. Heeft u er vertrouwen in dat het goed gaat komen? Nog niet direct in beginsel. We zullen daar goed aan moeten wennen. De mensen die 130 rijden zullen ook allemaal weer terug moeten. En dat zal tijd nodig hebben, mentaliteit. Verslaggever Niels Schuurbiers staat langs de A58. Niels, gaat de politie ook inderdaad streng handhaven?
Nou, dat heb ik ze gevraagd en die hebben aangegeven dat ze geen capaciteit hebben om overal te gaan controleren. Dus die gaan zich vooral richten op risicostukken van de snelweg. Ja, wat je ook nog hebt, is natuurlijk overal gewoon nog borden van 130 staan. Ja, het zijn vele duizenden borden in Nederland die vervangen moeten worden. Dat is een monsterklus voor Rijkswaterstaat. Maar het is ook een hele grote klus voor een groesbedrijf die de borden maakt. Als het alleen over de 100 kilometer bebording gaat, dan zijn er inmiddels een paar duizend de deur uit. En aangezien we ook een paar duizend borden per week de deur uit doen, is dat dus in zo'n korte periode, ja, dat is fors extra. Daar zijn we heel blij mee. Dan maken jullie borden voor heel Nederland. Gaan we dat in Zeeland ook zien? Dat is eigenlijk het enige wat ik natuurlijk als rechtgeaarde Zeeuw een beetje jammer vind. Nee, ze staan niet in het Zeeuwse gedeelte van de A58. We hebben hier natuurlijk maar één stukje snelweg. En de onderhoudspartijen die Rijkswaterstaat heeft in Zeeland, die hebben contracten met andere verkeersbordenleveranciers als Clearim en Goes. Dus vandaar, nee, niet in Zeeland, maar in heel veel andere delen van Nederland ga je ze zeker terugvinden. De nieuw te plaatsen verkeersborden krijgen extra informatie mee, doordat de verlaging van de maximumsnelheid alleen overdag geldt. Dat levert soms enorme borden op. De bebording zelf en de vorm van de borden, die zijn natuurlijk in de NEN-normen vastgelegd, ook in de Europese normen. Maar of er een vierkante achtergrond achter zit of niet, dat bepaalt de wegbeheerder. Vanaf 16 maart is de standaardrichtlijn 100 km per uur. Dus als je 's avonds harder mag rijden, dan is in principe de uitzondering met een tijdsaanduiding is voldoende. En als een wegbeheerder dan ervoor kiest om ook nog de 100 kilometer aanduiding met de tijdsaanduiding overdag te doen, ja, dat is zijn keuze natuurlijk. Ik vind het niet erg. Als ondernemer ben ik er natuurlijk blij om, want een groot bord is duurder, dus daar heb ik meer werk aan, meer omzet aan. Maar er zijn wel borden waarvan ik denk, ja nee, dit had wel een tandje minder gekund. Maar Niels, wanneer gaan we die nieuwe 100 borden dan zien bij de A58? Nou, die flinke klus, daar begint Rijkswaterstaat op donderdag 12 maart mee om 9 uur 's avonds. En als alles mee zit, hopen ze de dag dat de snelheid naar beneden gaat om 5 uur 's ochtends mee klaar te zijn. Dankjewel, Niels. De dag begon droog en zonnig, maar in de loop van de middag zag je toch steeds meer wolken komen, waardoor hier en daar nu een regenbui ontstaat. Ook de komende dagen is het wisselvallig met vrijdag kans op natte sneeuw of op hagelbuien. En zometeen proberen jongeren van Zeeland een duurzame provincie te maken in onze serie Jesk. Kijk, dit is ook een vorm van verduurzaming die we hebben doorgevoerd. Tijdens wedstrijden dan zijn er reclameborden te zien. Maar de rest van de week dan gebeurt hier natuurlijk niks op het sportpark. En dan wekt deze boarding wekt energie op. En dat dus zometeen na deze Zeeland Nu. Kijk voor meer Zeeuws nieuws op onze site, op Twitter of op onze Facebookpagina. Nog een fijne avond.